Hallo mensen, bedankt en welkom terug bij een nieuwe Custom Zombies. De map, de kers. Geen idee of het goed uitspreek. Wel, descriptions staan in de download page of zo. Oké. Niet herstarten. Wow, het is zo donker. Kunnen we niet even de brightness omhoog zetten? Hij zit nogal heel erg. Oh, kijk hier. Erg donker uit. Het is nog steeds erg donker. Wacht eens even, dat klinkt heel familiar. Wil ik even zien. M911. Nee, niet. Ik dacht dat het zilver was. Maar het is niet zilver. Ik heb wel wat gameplay gezien van deze map. Dat is de M911. Van deze map. Bij de Relaxing End. En er is een hoop te doen op deze map. En dit is mijn eerste keer dat ik op de map speel. Dus ik hoop dat ik het niet te slecht doe. Had wel een knife mogen geweest voor mij. Oh, wat? Don't fuck with a marine! Wow. Sensitivity. En dit is de laatste zombie, denk ik. Oké. Glimmende walwapens. Dit is een Mark 11. Dan hebben we de Quick Revive. En dan moeten we op end drukken om rond 2 te beginnen. Dat is wel cool. Cool bedacht. We hadden hier al een pauzeren voordat je weer verder kan. Revive. Ja, uitgraaf. Oké, dan wat hebben we hier? Dus de M1 Grant of zo. M14. Nou, bijna hetzelfde. En dan hebben we hier een deur. En dan hebben we hier nog wat. Een barrière gaan we repareren. Zo. Wat is dit? Dit is een deur, 57. Openen we deze deur. Kijken waar het heen loopt. We krijgen een perk van. Een random perk. Winder. Vis. Ja, we hebben een vis. En dan hebben we nog meer raampjes. En dan kunnen we hier omhoog. Oké, dat is wel leuk bedacht. Ik ken hier ook omhoog. Maar ik kan even makkelijk trainen. Althans, niet makkelijk. Maar het helpt je wel met trainen, denk ik. Group 935 logo. Nog een barrière. Van Secret Teddy Bear. Cool. Ik ben al Easter egg aan het hunten voordat ik überhaupt weet waar ik een godsnaam nu ben. Nog een teddybeer. Nog een deur die we moeten openen. En daar hebben we geen punten voor. Geen walwapens hier gezien. Waar is de box überhaupt? We lopen de verkeerde kant op. Ik ga deze deur openen, want daarachter is de chuck. Dat weet ik wel. Dan hebben we hier de Mac 11 als het een beetje moeilijk gaat worden. Maar we gaan ronde 2 beginnen. Wow, ik moest gewoon 2 keer op enter rammen. Mark 11. Black Ops, geloof ik. Stormline heb ik mij gebruikt. En de M14. Dat was een deur, hè? Nee, dat was geen deur. Oké. Dat was een deur die ik gewoon opend had. Dus barrière. Repareren voor die paar puntjes. Nog een barrière. Fuck you up, freakbag. Hop, dat was één zombie. 090 aan. Je hebt hier een mooie counter onder in beeld. Helemaal prachtig. Oh. Die knife skills dan. Zie mij knife skills. Oh. Oké, span ook maar hier. Geeft niet. Niet erg. Ik ben met het helemaal gerepareerd. Wacht even. Waarom heb ik deze kant godsnaam op? Ik moet de andere kant op lopen. Daar heb je sowieso de Juggernaut. We gaan deze kant op. Dan heb je trouwens het teleport dingetje. Dus laten we deze deur even openen. We hebben hier een deur. 1000. Electric cherry. En een tafel. Ken ik ze bouwen zeker. Revive soda. Krijgt dat een beetje toevallig hier ofzo?
Nou, ik zat zo te kijken van, hé, kijk, teddybeer. Zeker van de Easter egg of zo. Waar is het nog waar ook? Even kijken nog een vis. Mijn wapen, een pie zeker. Kude. Ah, nou, boeitschaften. Nog een raam. Wow. Hij heeft echt problemen met de rechte muis. Met aiming down the side. Maar goed, laten we een nieuwe even beginnen. Kun je daar überhaupt op komen, denk ik? Denk het niet, hè? Nou, gaat het niet worden. Even kijken, hier had hij een deur. Daar is de deur hoor, ja. Ik wil er even wapens op sparen. Laat maar lekker naar deze open omgeving gaan. Dan heb je alle ruimte om te rennen. Gonna need to get some ammo soon. Aan het ammo, altijd lekker. Ik heb altijd nog wat handgranaten. Oké. En ik geloof dat de kans was op een verrukt sprinter. Zie deze dan eens gaan. Kijk, hoe duur was de Kuda ook weer? Ik zou het niet durven zeggen. Mach 11. Automatisch. Of koop een M14. Ik heb geen zin om al die zombies te knijven of te killen met een. Als een shotgun, Olympia. Waar is een M14 dan? Ja, daar is een M14. Ik koop liever even een wapen. Oké. Weet je, ik zit wel dat kaartje is niet zo'n succes. Reloaden. Ik voel me altijd een beetje oncomfortabel met World of War zombies. Allemaal custom zombies is wel grappig om te spelen. Nou, het zijn zombies. Mooi. Kijk, wat gaan we doen? Gaan we nu... Nou, we gaan wel even de Kuda kopen. Oké, Kuda. Oh, we hebben hier nog een deur. Dat is zeker 1000. Oh, 15. Oh, je krijgt 1 minuut en 45 seconden of zo voordat de volgende wave toch automatisch begint. Wel mooi bedacht. Dat is de enige map die het heeft. Althans, ik speel niet heel veel custom zombies. Af en toe speel ik wel eens eentje. Of het trouwens aan het denken dat ik nog een keer rust moet spelen. Want daar zit een Bible ending in. Bij het hack. Dus dat gaan wij hier nog een keer spelen. Ga ik nog een keer spelen. Dat is daarboven. Dat is wat. 2, 3. Missen er eentje. En ik had nog gelijk ook. Gaan we daaruit. Ik voel me niet helemaal gemaakt. Weet je, hoor overal het schil vandaan. Ja. Oh kijk, instakilt, daar hebben we wat aan. Instakilt! Slice and dice, baby! Slice and dice, baby. En ik ben ook niet zo helemaal weg van die nice in World of War. Dat zou ik een keer eerder gezegd hebben. Dat zou ik nog wel een paar keer blijven zeggen. Alhoewel, deze knife is wel goed gelukt. Soms heb je die hele lange knife animatie. Oh, hij is er voorbij. Nummer 5. Wel cool dat ze de hut